wat goed, hè? Ja. Dat is gewoon dat ik niet meer niet te leggen als je in bent. Ja, ik maak het wel. Tournant de lampen, dan staat het verrichting tot middernacht. We gaan tous les projecteurs pour les illuminations qui durent jusqu'à minuit. Chaque dans cette partie. And the lamps in this part we have every evening illuminations until midnight. Peter van de moderne afredeling. Malheureusement c'est arrière façade moderne d'un hôtel. De pity of the very modern and the problem is some inspector of the UNESCO because of the modern building town. Met rechts de groene rij, geliefkoosde plaats voor tentschilders tussen beide oude bergen. Adres Brügge, dat is préféré pour les artistes peintres, pour les deux vieux ponts. That's the green K, restaurant and place like the artist. Dat is de toolpunt. Mooi klein tuintje hier, Jardingo, Naskovan. Mooie restauratie, de boot daar. De rest was wel verder maar goed. Je kunt verder links een theehuisje zien van 1820. Une petite maison de thé de 1820. Nice home. Daarna rechts op naar Gent, 45 kilometer. Daarna wordt die weer dan 45 kilometer. Daarna to Gent, 45 kilometer. Andere moderne gebouwen daar, wat er met die man moderne wordt. Another modern building on the mooie restauratie links hier. En hier ook de nieuwe molenbrug van 73. De nieuwe molen, dat is toch wel de nieuwe Wilbridge. Als een theehuisje, ben je daar. Of dat is al de derde wordt. White one. Maar verkocht het hotel voor 3 miljoen euro. Met 16 kamers met een prachtig terras. En van uw hotel was voor 1 miljoen euro met 6 chambres en een terras. Het sold the hotel the right for 3 million euro. 61 typische hotshuisjes, die aangewezen voor alle mensen naar Kubrick. Typical houses, een andere restauratie met een modern karakter. Dat is dan die restauratie van een moderne niet al te veel schrikken wat u het staatje links zult zien. Regardez bien, ce qu'ils ont fait dans toute la route. Terrible. Je portais à ça pour les Hier is de Rietenklooster uit de 18e eeuw, dat gerestaureerd door het Europa College. Un couvent de jésuites du 18e, on a restauré le bâtiment pour le Collège d'Europe. So the Jesuit convent, 18th century building, they destroyed it for the College of Europe. Very modern inside there, gaan we daar net bij de huis van een architect met een mooie windwijzer. Dat is ons de architect, dat is de Joris. The house of an architect with a nice windscreen. Herbouwd in de Vlaamse 18e stijl met de reconstruction van het Pitchlement, Greenfield, Joop en Stiekenkeppers. Dit is wat de winkel. Dit wordt door de hoek het Turks consulaat, consulaat de Turkie, Turkish consulate aan de corner. Het balkon is van 1830.
Rococo-stijl, die is dan 1830. Rococo-stijl, weer op de barok period. Die was een beetje, dat is ook very very nice view on the left now. Spinola Rijn, huis nummer 19, daar woonde generaal Spinola gedurende de Spaanse bezetting. C'est là où vivait le général Spinola pendant l'occupation espagnole du 16e. This house 19, General Spinola during the Spanish. Ah, dat is Minvelador. Minvelador. Oud rechtsconsulaat, in een school, c'est vraiment blanc, c'est l'ancien consulat d'Angleterre. Non, une école de l'État, de l'entrée. The old British consulate, and it's now a school of the government in the 19th century. Voortersloge, 15e gebouw, daarop voor het gebouw het standbeeld van de schilder Jan van Eyck, van Eyckplaats. Là, c'est bourgeois du 15e, grand bâtiment de la statue du peintre Jan van Eyck sur la place Van Eyck. The third church lodge, the 15th century building, that was the Academy of Arts, it's now the State Record Office, the building, de statue van de painter Jan van Eyck. En de hoek daar een tunneltje, gaat er loopt zo door onder het centrum van de stad, bij Brügge Schifffahrt. Le canal continue donc par là, continue le centre. In the left corner you see the small tunnel. The canal continues over there and at the old center. Ander deel is tussen Belfort en Hergebroedkapelle bij de aanlegstijger. Notre partie du terrestre donc parmi de Despoir et la Chapelle s'en tout près de l'embarcadère. At the part of the tunnels between the belfry and the chapel of the Holy Mary. Maar is bij de 18e gebouwen, dat gaan de restauratie de bâtiment de 19e. De restoring those buildings in the 18th. Mooie restauratie links, maar terug die moderne gebouwen daar naast. Nou, als je het bâtiment rouge, van malheureusement voor de bâtiment moderne. Nice decoration, iedereen van de modder. Volledig nieuw, niet middenste, maar we wel de hevel met oude baksteentjes. On a fait la façade, rien que la façade de the gable. It's a new house, but they built the gable with all the kanaal links loopt naar de Noordzee, Oostende die Brügge, dat naar Nederland, dat is via kanaal Brügge. Het is wel 20 kilometer van de Stadboot van de Nederland nationale, tot aan vers le Hollande, environ 20 kilometer jusqu'à la frontière hollandaise. From the left continues to the north of Stende and Hebrew, to Holland, about 20 kilometers to the Dutch border. Brügge was zeer rijk in de 14e, 15e, 16e eeuw, was toen de tweede haven van Europa na Venetië. Donc c'était vraiment riche au 14e, 15e et 16e siècle, les deux efforts en Europe quant à Venise. Brügge was very rich in 14th, 15th and 16th century, it was the second harbour in Western Europe after Venice. Zeebrugge, dat 20 kilometer verder weg is een deel van deze stad, dat is de nieuwe haven van de stad. Zeebrugge, surtout dans 14 km plus loin, c'est une partie de Venise. On fait de nouveaux ports de la ville. Zeebrugge is 14 kilometers further, it belongs to this town here, it's part of the great Brügge 700 pendant la beelden, nu 300, avant il y avait 700 de cette dans la ligne, maintenant 300 qui restent. Earlier we had 700 small Madonna tankers here in town, now there are about 300 left. 3% van de oude huizen staat leeg, onbewoond en deswegen de te hoge restauratiekosten. Environ 3% des vieux bâtiments dans le centre de l'île qui sont donc inhabités à cause des restaurations qui coûtent très cher. For the moment, about 3% of the old houses are unoccupied because it's too expensive to do the restoration. Enkele weken geleden verkocht van het Rode Huis bij de Lantaarn voor 1.465.000 euro. Il y a quelques semaines, on a vendu le bâtiment rouge pour 1.765.000. Few weeks ago, they sold the red building for 1.465.000
Eerste brug is de Paardenbrug uit de 15e eeuw, dat werd volledig gerestaureerd. Le pont du cheval du 15e et le pont est déjà complètement restauré. Horse bridge from the 15th and the bridge has been completely restored. Een zwart model met een beeldje op de linkerhoek uit. Dat is waar model, die wil ook wel door op de rechtscorner. Straks mooi zegt, dat is de achtergrond de kathedraal Sint-Salvator. En fait, over de kathedraal Saint-Sauveur. Nice view in front of the cathedral. St. Stadius. Tweede brug is de Meetbrug van 1390 en die was nog nooit gerestaureerd. Le pont romain dat de 1390 on l'a jamais été restauré. The High Grommel Bridge was built in 1390 and never been restored. Wat hebben we dan een schijntje daar? Wat is dat weer in de andere was? Verder links is de Vismarkt 1821, keizerlijke stijl met de zuilen. Vroeger hadden we er 42 verkopers, dus slechts 3. Le marché de poisson à gauche, c'est de 1821, c'est l'empire des colonnes qui finit. Avant il y avait 42 vendeurs là, aujourd'hui il y en a 3. Fish Market 1821, fire star with the pillars. Earlier we had the 42 merchants there, but now there are only 3. Mooi dit buitenrecht, regenpijp met de kop van een draak. In de kajak wat zit Jan Koen met de dragon. Nice detail, the rainpipe, the head of the dragon. Enkele nieuwe huizen worden je bent een boer noemt het Bourgondisch kruis, dat is van 1930. Quelques bâtiments construits dans le style du Moyen-Âge en fait. C'est pour avec des certains endroits qui s'appellent croix de Bourgogne. Ce sont des bâtiments de 1930. New houses in front, and new but built in medieval style with gables. And a small inner yard is called the Burgundy Cross, built in 1913. Oud schilderhuis van leerlooiers, huidewetters, 1630, à gauche de la maison de la Corporation des Tanneurs, 1630. On the left is Tanner's House from the Tanner Corporation, or Leather Corporation, built in 1630. Boven de ramen de zevenwerken van barmhartigheid. Het is een benut dans ces barrières de 7 œuvres de miséricorde. On the restoration of the corner here, daar weten we de 7 agates of mercy. Onze vrouwenkerk is 122 meter. De 122 mètres. The Our Lady Church is 122 meters. Nepomucémus Bridge, Pont Saint-Jean Nepomucène. Nepomucémus Bridge. Voor ons de Diever, een kleine folkloremarkt waar onder meer antiquiteiten verkoopt. En face le Diever avec un petit marché. Diever with a small folkloristic market, free market. Kleine brouwerij, small brewery. Besides the brewery is the police station. Just à côté de cette brasserie, le bureau de police. Uiteraard naast de brouwerij het politiekantoor. Een nice old door. Ja, dat is toch? Is dat maar de deur hier? In de Ontieve Vrouwenkerk kunt u de praatgraven zien van Karel de Stout en Maria van Bourgondië. Als ook het beeld in marmer van Michelangelo, de Madonna met het kind. À l'intérieur de l'église, vers le tombeau de Charles le Téméraire et sa fille Marie de Bourgogne, et la statue en marbre blanc de Michel-Ange, la Madone et l'enfant. Inside the church, you see the tombs, the mausoleum of Charles the Bold, his daughter Mary of Burgundy, and the statue in white marble made by Michelangelo, the Madonna with a child. 122 meter, bijna volledig het max tegenaan. 122 mètres, c'est tout, parce que complètement porté dans le brick. 122 meters, nearly compatible in small bricks. Verder rechts gaan we dan het paleis van de heren van Gruntuze, 15e eeuwse gebouw. À droite, c'est dans le palais des seigneurs du Gruntuze, ce bâtiment du 15e. Palace of the Lords of Brügge, 15th building, just
finished the restoration after 5 years. Ja, de terrorist, dat is dat de enige van de restauratie al samen 5 jaar geduurd hadden. De kleine Saint-Boniface is recent, 1912. Le pont Saint-Boniface date de 1912. The small Saint Boniface bridge was built in 1912. Verder extra gemotiveerd met de kerktoren hier. En wat doen we gewoon terug met tot in de Valencia. Otherwise you get a nice view of the church down here. Spanish, Romanis, Pires, Luis Pires. Mooie bed- en breakfast hier, chambre d'hôte à gauche, nice B&B on the left side. Mooie restauratie links, en de restauratie bâtiment à gauche. Big expensive restoration on the left side here. Dak van het Sint-Jans Hospitaal.